Nou, dankjewel voor de felicitaties. Maar vooral de felicitaties voor al die studenten die met veel zweten en veel zwoegen toch uiteindelijk hun diploma hebben behaald. Daarvoor is de grootste felicitatie. De 92 leerlingen, kunnen we zeggen, heel veel verschillende type afdelingen binnen de mbo wat betreft studie. Ja, dat klopt. We hadden, ik weet het niet, ik denk dat we 11 verschillende opleidingen hadden waar studenten voor zijn geslaagd. Sommige grotere groepen, soms kleine groepen. Wat bijzonder om te melden is de contactcentrum medewerkeropleiding. Dat is een opleiding voor een BBL-opleiding, voor mensen die werken bij het contactcentrum. Die zitten overdag op beneren aan telefoon en beantwoorden vragen van medewerkers van de overheid in Nederland. Nou, we hebben echt dat opleidingstraject samen georganiseerd en die mensen zijn allemaal geslaagd. Dus dat is echt een topprestatie. Nou, daarnaast mensen in de administratieve richting, een aantal timmermannen, elektromonteurs op verschillende niveaus, administratieve beroepen, in de zorg. 2 koks hebben we gediplomeerd. Nou, dat is natuurlijk veel te weinig, 2 koks op dit eiland die we opleiden. Dus we zijn nu ook bezig met een grote wervingscampagne. Om echt meer studenten te krijgen die bij ons opleidingen komen volgen. En we zien ook dat we op dit moment ruim 100 aanmeldingen hebben. Dus ik wil iedereen ook oproepen om deze week en volgende week zijn we open om zich aan te melden bij ons. Dan word je uitgenodigd voor een intakegesprek om goed te kijken van wat is de opleiding die bij je past, die bij je vooropleiding past. En het blijkt gewoon in de praktijk dat mensen met een mbo-diploma eigenlijk in alle richtingen die we aanbieden na hun opleiding of doorgaan met een vervolgopleiding of direct werk vinden op het eiland, omdat er heel veel vacatures zijn van mensen die echt met een diploma afgestudeerd zijn. Als SGB de Ronus heeft u informatie van de 92 leerlingen die een diploma nu hebben als mbo'er, dat ze toch aan de slag direct gaan in de werksfeer of toch voor het geheel blijft studeren? Nou, we hebben een aantal jongens en meisjes hebben al banen. Dus die hebben nu al aansluitend aan een opleiding. Vaak zie je dat bij het laatste stagebedrijf blijven werken. We zijn nu gesprek aan het voeren met leerlingen die van niveau 2 naar niveau 3 willen. Van niveau 3 naar niveau 4. Dus het precieze beeld heb ik daar niet van. Maar de aanwijzingen zijn dat nog wat studenten door willen studeren. Er gaan ook een aantal leerlingen naar Nederland een opleiding volgen. En een aantal leerlingen van niveau 4 die kunnen door naar het hbo in Nederland. Sommigen gaan naar Amerika en ook Canada is op dit moment waar een aantal studenten aan de slag gaan. Er is een context in het Nederlands die u zegt, er is een tijd van komen, er is een tijd van gaan. Meneer Ronus verlaat SGB, komend schooljaar, er komt een nieuwe directeur. Wat kan ze eens vertellen? Ja, nou dat doet ook wel een beetje pijn om weg te gaan. Want ik heb hier nu een jaar gewerkt. Het was bij voorbaat duidelijk dat ik een jaar zou blijven. En we zijn gelukkig als SGB erin geslaagd om voor mbo Bonaire een hele goede directeur te vinden. Met vele ervaring in het mbo. Iemand die het eiland kent, die er ook echt voor kiest om hier te komen wonen. Zich echt te vestigen hier, die voor langere tijd hier zal gaan blijven werken. Ik kan natuurlijk geen garantie afgeven, maar dat is de insteek. Nou, ik ben daar hartstikke blij mee dat zij hier komt werken en ik heb er alle vertrouwen in dat zij doorzetten wat we dit jaar bereikt hebben met elkaar. Ook een compliment voor het team, hè? Want een directeur die kan het alleen maar doen als het team erachter staat. Nou, we hebben best een moeilijke tijd gehad als mbo en ik denk echt dat we de weg omhoog volledig weer gevonden hebben. Als ik het mag vragen, gaat meneer Ronus genieten van de pensioen of blijven doorwerken? Nee, pensioen, daar ben ik ben wel oud voor sommige mensen, maar ik ben veel te jong om met pensioen te gaan. Dus ik ga zo meteen naar Nederland op vakantie en dan kom ik in augustus nog 2 weken terug om overdracht te doen aan mevrouw de Keizer, de nieuwe directeur. En om afscheid te nemen van mensen hier, omdat ik toch wel wat heb liggen. En daarna dan dienen zich weer nieuwe mogelijkheden aan in Nederland, daar gaan we dan eens rustig naar uitkijken. Dat gaat goed komen.